Oh Job, ik zie ook nog Job. We hebben Job en Ties. Moet je kijken, hieronder staat Jobje. Zeg mama, dat zegt niet lief. Dagelijks HD. Hallo mensen, vandaag is Daniel. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Mijn naam is Milan Knol en vandaag spelen wij weer Milan Speelt, waarin ik spelletjes tussen de 50 cent en de... Jazeker. 5 euro gaan spelen en vandaag heb ik Brain Training voor 2 euro. De ultieme Brain Trainer. En er staat hier als voorbeeld, 8 gedeeld door 4 is... Goed zo. 3, 2. We gaan ons brein stimuleren en grijze cellen trainen om weer wakker te worden, fris te worden, jong te worden en weer slim te worden zonder naar school te gaan. We gaan dit doen. Brain Training. Ik voel het. Ik voel het al. Wow. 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 Het lijkt me sterk dat hier geluid bij zit, maar ja, headset op, kan geen kwaad. Welkom bij Brain Training. Tip van de dag. Gebruik zoveel mogelijk zintuigen bij datgene wat u wilt onthouden. Ik ga mijn best doen. Ik ga mijn oren gebruiken, alles. Welkom bij Brain Training, het programma om uw grijze cellen te trainen en hersenen te stimuleren. Brain Training bestaat uit 2 onderdelen. Het volgen van een trainingsprogramma, waarbij u iedere dag oefeningen uitvoert en om de week een braintest om uw vorderingen bij te houden. En daarnaast bestaat de mogelijkheid om losse oefeningen te doen om te starten met een nieuw programma. Klik, oké. Start nieuw programma. Niveau, normaal, duur, 8 fucking weken. Denk toch niet dat ik 8 weken ga doen voor 1 opname van Milan Speelt? Ben je helemaal lijp? Wat denk jij? Nog te gaan. 43 dagen. Het is goed met je. Trainingsprogramma. Let's go. Braintest uitvoeren. Start de oefening. We hebben een tijd. Shit is afgerond. Scoren. Oké. Okay. Oh, dit moet ik typen. Dit is 12. 12. Volgende. Dit is 150. Ik kan geen numlock gebruiken. Wat irritant. Oh wel. Kan dat niet? 12, 4 is 36. Ja, dat kan wel nu. Er is 3 gedeeld door... Nee, het is 3. Tuurlijk. 6. 97. Ja, dat kan ik wel. Dit is 4. 4. Dit is 30. Toch? Ja. Dit is... Jezus, dat is echt kut. Dan moet je zoveel dingen doen. Nee, is... Dit is zo moeilijk. 7. 7. 7. Volgens mij. 9 keer 7 is... Weet ik niet. Ja, dan heb ik een getal. Kijk, op een getal. 6. Dat duurde mij te lang. Ik heb ook nog een tijd waar ik me aan moet houden. Omdat het allemaal zo snel mogelijk moet. 10. Nee, 12. Jezus man, Milan, doe normaal. 38 plus 37 is 75. Yes. Nu zie je hoe dom ik eigenlijk echt ben. Dat ik echt mijn school had moeten afmaken. Echt belachelijk. Maar ja, het zij zo. Ik heb het niet gedaan. Ik heb er veel voor gekozen. Ik ben zelf een sukkel geweest. Oké, 8 keer 6 is godgloeiende. Ik weet het wel. 48. Jezus, doe normaal. 2. 12 is 1. Toch? Nee, 11. Jezus, 1. Normaal. 19 is 9. 40 is 21 is 10 is 4. Kijk, nu gaan we de goede kant... Nee, niet meer, want nou weet ik hem al niet meer. Oh ja, 84, denk ik. Denk ik hoor, ik heb geen idee. Dit is dan zo makkelijk eigenlijk. 50, 54, doe normaal. 93 bedoel ik. 39. 8. Oh, yes. Oké, ik had 2 fout. Ja, ik had 2 fout. 12 keer 4 is 48. Uw antwoord 36. Oh mijn god, wat slecht. En 9 keer 7 is 63. Uw antwoord 415. Ah, was in de buurt. De rest had ik allemaal goed. Oké, en ik had het binnen 2 minuten gedaan. Ook nog fucking nice. Klaar. Nu hebben we de missende letter. Na start de oefening verschijnen 2 vierkanten die een aantal letters bevatten. Vind de letter die niet in beide vierkanten voorkomt. Let op, de missende letter kan zowel links als rechts staan. Oké, start de oefening. We hebben hier een... Welke letter komt er niet in voor? De N. En hier komt een letter... Jezus, dit is zeg maar goed zoeken... De H? Nee, die zit erin. De S. Hoppakee, de S. Wat is dit voor rare oefening ook? Het zal wel helpen, denk ik. G, dacht ik. En nu is het... Oh, doen jullie mee trouwens thuis? M, B staat erin. T, L, S. Wat is dat? Een I of een L? Een I, denk ik. Ik denk een I, ik heb geen idee. Y, dat zag ik meteen. Dan is het... dit is X. Nee, R. Nee,
De B, nee, D, nee, E, nee. Hè? Wat is het dan? A, nee, X, nee, P. Oh, tuurlijk, een P. Wauw. Deze is moeilijk hoor, eigenlijk, vind ik best wel persoonlijk. B. En dit is dan een W en een N en een E en een O. En een... Ik moet dus een letter vinden die er niet in staat. Dat is echt een heel karwei. Y, een B, een J, een M, een H, een H. Een U? Een U. Nee, U zit erin. M, een J, een J. Ja, die zit er niet in. Wow. Wat is het? D zit erin, de V. De V. Oh. Oh, ja, hier, uw antwoord. I. En dat was dan een hoofdletter L. Het is goed met je. Er stond gewoon één streep. Weet ik veel of dat een hoofdletter I is of gewoon een hoofdletter L. Dat is toch raar. Hier staat de L toch heel anders dan hoe jij hem had. Ik vind nog wel dat ik het gewoon goed had, maar ja, whatever. Ook binnen 2 minuten weer. Super nice. Klaar. Top. Dat was het. Is dit het? Dit is het gewoon? Vordering. Je begint hier en dan moet het elke dag verbeteren. Dat was het? Wauw. Wat een leuk programma. Daar betaal je dan geld voor, zeg maar. Wow. Oh, kijk, we kunnen nog veel en veel meer doen. We hebben hier driehoek rekenen. What the fuck is driehoek rekenen? Let's go. U gaat sommen maken waarbij u het tussenresultaat moet onthouden voor de afsluitende som. Dus 2, 2, 3, plus, plus, 4, plus. Natuurlijk met zo min mogelijk fouten en zo snel mogelijk. Dus oké, 2 plus 2 is dan 4 en dan 2 plus 3 is 5 en 4 plus 5 is dan 9. Oké, dat moeten we dus doen. Dus dan is 18 plus 16 is 20 is 34. 16 plus 8 is 24. 34 plus 24. Dus 50 is 58. Man, die is mij te moeilijk. Kan ik niet stoppen hiermee? Einde oefening. Holy shit, ik heb gewoon overal 3 ingevuld en ik heb er gewoon 3 goed. Wat is dit voor bullshit? Ik heb gewoon random overal 3 ingevuld, want ik had helemaal geen zin om deze te doen. Maar deze is veel te moeilijk voor mij. Of tenminste, het duurt veel te lang als ik slim wil overkomen. Ik ben helemaal niet slim. Dat is een probleem. We hebben nog meer vrije oefeningen. Wat hebben we nog meer? Tel de letters. Lezen! Kijk, dat kan ik. Dat kan ik heel goed. Lees het onderstaande verhaal hardop. Probeer goed de uitspraak te letten en alle woorden goed te articuleren. Oké, maar hoe kan hij weten dat ik dat goed zeg dan? Met de speen in de mond kijkt hij met zijn grote blauwe ogen de kamer rond. Ties is een half jaar en ligt met een volle buik in de veren in de stoel. De wippen bewegen niet, dat de status is op de periode. Het uitbuiken. Enkele boertjes luiden de volgende fase in. Hij beweegt subtiel zijn rechterbeentje. Strekken, buigen, strekken en weer buigen exact in de eigen frequentie van het systeem. In de mum van tijd wordt het huis in zijn inhoud onderworpen aan kracht 3 op schaal van de Richter. Het manneke wil gewoon weten of het huis al sterk genoeg is. Hij krijgt gespannen rond. Niet stort in. Er komen zelfs geen barsten in de muur. Hij is niet helemaal overtuigd. Nee, want de testen moeten veel zwaarder worden. Zijn linkerbeentje wordt ingeschakeld. De speen valt uit zijn mond. Het huis beweegt nu snel op een schaal van 5. Gelukkig blijft alles overeind. Zelfs het stukwerk valt er niet meer naar beneden. En weer door. Alleen hij snapt niet dat mama en opa de bank helemaal niet bang zijn voor de aardbeving. Ze kijken hem lachend aan. Hij zit iets voor Ties. Nee, iets anders op dan terug te lachen. Hij laat de wipper uitschommelen. Zucht dan heel diep en wil huilend zijn speen terug. Nou, ik wist niet dat Ties nog een baby was. Maar Ties is nog een baby. Oh, Mel is een halve jongen dan Ties. En ze is op het gezelligheid beetje. Vandaag heeft ze voor de eerste keer een jurkje aan en voelt zo'n vrouwtje dan ooit. Ze heeft wel rammen van Ties bezorgen en blij dat het afgelopen is. Nu het haar beurt. Ze konden het optreden met een verleidelijk lachje aan. Als ze dat ziet, wordt het vol aan. Dan gaat de buikje 3 keer op en neer en neer. En dan zijn we hier helemaal verder. En dan is oh, Job. Ik zie ook nog Job. We hebben Job en Ties. Moet je kijken, hieronder staat Jobje. Zeg mama, dat zegt niet lief. Hoor Mel is huilen. Geef je gauw die speen terug. Job doet alsof hij niets hoort en zet met de speen in de mond de trein weer op de rails. Job, hoor je niet? Geef Mel ogenblikkelijk die speen terug. Zijn aanzien is te zien, maar geen enkele verdere reactie. Nou, top man. En dan heb je hier nog een verhaal over Merle en opa. En hier weer Jobje. Nooit meer doen, Melle. Jobje, nooit meer doen. Job en Ties zitten samen in een verhaal. Het is ongelooflijk, alsof het YouTube was. U heeft er 1 minuut en 33 seconden over gedaan om de tekst te lezen. Ja, bijna. Dat zou wel heel leuk zijn, maar dat is dus niet het geval. Wat is dit dan? Lopende sommen? Na start de oefening verschijnt een langere som die in delen wordt getoond. Onthoud de uitkomst van iedere stap voor de volgende som. Vul de uitkomst in. Erg lastig, maar wel leuk. Wat? Dus we hebben 8 plus 4 is 12. Min 12 min 4 is 8. Gedeeld door 4 is 1. 1. Is dat goed? Oh, dat moeten we nog een paar keer doen. 8 keer 1 is 8. Keer 3 is 24. Plus 2 stond er. 26, denk ik. Ik zag het niet goed. 8 gedeeld door 2 is 4. Keer 4 is 16. Keer 3 is 48. 8 gedeeld. Nou, dat gaan we nog een paar keer doen. En dan is de behaalde score 15 van de 20. Het antwoord is 2. Uw antwoord is 1. De rest van de antwoorden. Oh, die zijn onzichtbaar. What the fuck als ik er. Wat is dit nou voor een rare bug? Moet je kijken wat hier gebeurt. What the fuck gebeurt hier nou weer?
Ctrl-A. Wat? En dan heb je nog Sudoku, maar dat is geen fuck aan, want dat heb ik al een keer gedaan op Milan Speelt. Heb je die aflevering niet gezien? En wil je graag mijn Sudoku zien spelen? Check dan de link in de beschrijving. En dan wil ik jullie bedanken voor het kijken en het liken. Ik hoop dat je slimmer bent geworden, ik niet. Dus dat. Ik bedoel, fucking Sudoku. Waarom heb ik dit gekocht? Waarom dacht ik dat dit een goed idee was?